Quinten, Lokwenske met die Nederlands kampioenschap. Vorige week had dat hel in Dordrecht. Hoe is dat gang? Ja, het ging best wel boven verwachting. Ik ging het net toch, want het was mijn eerste hier onder 21 hier. Dus ja, ik wie eigenlijk meer voor ervaring erin. Maar ja, het ging toch beter dan ik dacht. Dus ja toen was ik toch Nederlands kampioen. En dit is net die eerste overwinning, hè? Want toen had ik al eens een keer de Nederlands kampioen geweest. Ja, ik was vorig jaar nog in de onder 18 kampioen. En toen ik 14 wie ik 2 keer in 1 seizoen kampioen. Ja. En ieder in de week naar Papendal. Wat doet daar dan precies? Het is gewoon een nationale training. Maar gewoon iedereen van Nederland die op het NK komt en op de meetmomenten. En dan is het gewoon wel belangrijk om daar mee te doen, zeg maar, om te trainen. Ja, want als doel, wat was dan nog bereiken? Nou, ik zou graag in mijn tijd onder de 21 zou ik graag het WK willen halen. Ja, dat is mijn doel. Wat maakt het hier nog zo goed in de judo? Ik wil het net graag zeggen, maar ik ben gewoon best wel vol bezig met judo. Gewoon in de Mjanne en de Jannes. En ik ben gewoon vol mee bezig. En ik doe gewoon vol verschillende dingen. Dus ik denk dat ik daarom wel best wel goed ben.